We hebben ook onze snacks, belones, chunks en onze koekjes. De vleesrepen, ook wel de bars genoemd, zijn 100% hyperallergeen en bevatten 99% vlees en 1% zalmolie. Daardoor zijn ze 100% graan- en of glutenvrij. Ook hebben we de belones, de chunks, in 5 verschillende smaken. Deze bevatten bijna 100% vlees en daarnaast een beetje kruiden. We hebben 2 soorten mineraalkoekjes, de naturel en de cranberry. En deze koekjes zorgen ook als oplossing bij dunne ontlasting. Koekjes zorgen ook bij eetafwijkend gedrag dat het kan voorkomen worden dat uw hond gras of poep gaat eten.